Ja, we vinden het na 25 jaar ondernemen in deze winkel tijd voor een ander avontuur. En dat is de reden dat we ermee stoppen. Ja. De eigenaren van de supermarkt in Katzand maakten een ludiek filmpje om de zoektocht naar een opvolger te starten. Het filmpje heeft veel weg van een officiële persconferentie. Hallo allemaal, fijn dat jullie er allemaal zijn. Wij hebben jullie iets mede te delen. Na 25 fantastische ondernemende jaren in Katzandbad hebben wij besloten... We gaan ermee stoppen. Ja, zoals in iedere plaats is een supermarkt een basisbehoefte. Dus ook voor Katzand is het heel belangrijk. We hebben eigen inwoners in Katzanddorp en Bad. Dat zijn er ongeveer 650. En dan alle toeristen, de dagtoeristen, de verblijfstoeristen. En dat seizoen is eigenlijk nu net begonnen, zo even voor de Paas. En dat duurt dan tot tweede helft november. Ja. En in de winter is het iets rustiger. En daar is het ook heel belangrijk voor. Ja. Het kan er heel druk zijn, het kan er de andere dag heel rustig zijn. En dat is geeft enorme dynamiek. Waarom hebben ze juist deze insteek gekozen? Wij kregen verschillende voorstellen hoe we het filmpje gingen maken. En we hebben eigenlijk een combinatie van allebei gemaakt. Want wij vonden het belangrijk de aankondiging, dat we gingen stoppen. Maar we vonden het ook heel erg belangrijk om ook te laten zien waar de Spar voor staat. En ook wat Katzand is en ook de omgeving. Dus daardoor wilden we een combinatie ervan hebben. Wij zijn qua oppervlakte een kleine supermarkt. En het is, als het seizoen begint met de toeristen is het eigenlijk wat aan de drukke kant qua oppervlakte. Maar ook daar hebben wij een oplossing voor. We zijn eigenlijk al 17 jaar bezig met een nieuwbouwplan. Dus wij gaan ook doorontwikkelen in Katzand. En die ontwikkeling wordt gerealiseerd in de nabije toekomst.